Na een rustdag op de Utladalen camping beginnen we vanuit Over-Ardal aan de 17 kilometer lange klim naar Thuin. En nu zijn we begonnen aan de klim richting Thuin. We verlaten Over-Ardal, een industriestadje. De klim was ongeveer procent of 8 gemiddeld. Niet al te zwaar, maar ook niet te makkelijk. Daar ligt Over-Ardal. Hier gisteren kwamen we vanuit Tragro. Vanuit dat weggetje met heel veel haarspeldbochten. En toen in dat dal, Utladalen, hebben we gekampeerd. Afgelopen weekend, zaterdag en zondag. En toen zijn we hier naar beneden gegaan. We hebben even inkopen gedaan. In het centrum. Deze weg zit dicht. Er zit een groot hek. Dus daar kunnen we niet langs. We moeten door de tunnel. Hier loopt nog een weggetje. Rechtsaf. Vlak voor de tunnel loopt hier nog een oude weg naar Tussenmeteren met veel haarspeldbochten omhoog. Oorspronkelijk was het plan om deze gravelweg te fietsen, maar vanwege de zwaarte doen we dat maar niet en we vervolgen de 53 door de tunnel. Nou, de tunnel is heel breed en goed verlicht. Nou, we zijn bij de eerste serie van meertjes beland. En dan gaat het telkens een trapje hoger naar het volgende bergmeertje. Het eerste stuk is 9 kilometer klimmen. We zijn nu zo'n beetje boven het meer. En dan beginnen we zo langzamerhand aan de afdaling. Ja, dat is de top. We gaan een fotootje maken. Fietsen we over de E16, snelweg naar Oslo. Lekker snel naar beneden hier. Dan zijn we weer weg van de snelweg. We rijden over een gravelweg aan de andere kant van het meer. Daar loopt de E16. Dat is een wat rustiger weg. Dit is de Mjölkroute. Mjölkroute. Richting Rifas. Beetje gravel.
Stafkirken. De omgeving van Rifos. We gaan afdalen. Nou, we beginnen vandaag op een rustige E16. De snelweg naar Oslo. Heel weinig verkeer hier. We kampeerden aan het meer. De Hanimo. Maar er was helemaal geen beheerder, dus we konden ook niet betalen. Dan gaan we weer verder richting Goal. Ongeveer die kant op, de heuvels over. We zijn nu op de Westzijde-wegen, de Westside. En we fietsten aan de overkant op de E16, die loopt daar. Maar nu zijn we een lokaal binnenweggetje aan de andere kant ingeslagen. Wat rustiger dan met al die trucks. Hoewel het al meeviel met het verkeer. Dus nu verder langs de Westzijde-wegen. Het gaat op en af. Maar het is een stuk mooier dan de E16 aan de overkant. Een beetje Ardennen-achtig. Dit is de snelweg tussen Tyra en Goal. Heel breed, veel vrachtverkeer en heel saai. Wordt het landschap opener, met wat meer zicht op de bergen. Nou, het sanitair in deze camping is prima in orde. Het is hotelwaardig. Een hele grote ruimte.
Door storm Hans zijn de tentenveldjes op deze camping weggespoeld. We mochten de tenten in een grasperkje tussen een van de vele bungalows opzetten. Overal is men bezig met het herstellen van de schade. Hier is men bijvoorbeeld bezig met het opknappen van het sanitair gebouw. We volgen nu fietsroute 4 die over een onverhard pad aan de zuidzijde van het Hallingdal loopt en vermijden zo de drukke N7. Het pad loopt parallel aan de spoorlijn en gaat op en af. De storm heeft een maand geleden in deze regio een spoor van verwoesting achtergelaten, zo ook langs dit pad. Zo. Holy mik. Even verderop volgt de fietsroute een rustige geasfalteerde weg tot aan Nesbyen. Hier maken we een stop voordat we beginnen aan de lange klim naar de Nesfjellet hoogvlakte. We zijn hier in Nesbyen. Dit is het station. Storm Heinzje heeft al eens gehouden. Dat is een detour. De weg is waarschijnlijk weggeslagen. Dus we moeten een stukje om. Dus de kaart, de OpenStreetMap kaart, die klopt al. De route. Top bereikt van Nesbyen, Nesfjellet. Nu gaan we een beetje afdalen, een beetje op en af, de hoogvlakte. Rutberg. En
daar ligt de camping. Een camping. Gaan we straks even kijken of dit wat is. De camping in Reutberg blijkt niet erg aantrekkelijk. We kamperen even verderop in het Oefdal op de Persgård camping. Vrij basic voor een schappelijk bedrag van 250 Noorse kronen. Er is echter geen keukentje, dus moeten we weer zoals vanouds op de grond voor de tent koken. Dit is de camping in de buurt van Reutberg. Vrij gelegen aan een meer. Er zijn wat huisjes en een sanitair gebouwtje daar in de verte. In de volgende aflevering fietsen we verder zuidwaarts langs de rand van de Hardangervidda hoogvlakte richting Rjukan met haar majestueuze Gaustatoppen.